En dan is het toch echt taaiwaar. En het taaiwaar houdt het vol aan te mij, snijdt de middag, denk ik. En dan komt de winter weer om, met gledens, met sneeuw en met frost. Wel, joen en vannacht. Uit een trog rein, lichte rein, soms ruint het even wat steviger en de temperaturen zijn al aardig heeg. Ik denk dat tussen de 4 en de 6 graden de heegste temperaturen op de eiland. En dan de wind nog, die is sterk, krachtig onthut. Ja, er komt een hudde wintersteen in het watergebied uit het noordwesten waai. Morgen dag. Bewolking, uit een trogrein, lichte rein, ik wil weer droge perioden en de temperaturen zijn zo'n of 8 graden. Dan gaat die sneeuw heel vlug voort. En dan is het niet maar de gledens, want in de nacht heb ik temperaturen boven 0. En zeggen we dan naar de wind, die komt morgen nog altijd uit het noordwesten waaien, het noorden misschien wel. En die zal krachtig onthut wezen, krijgt zij zo'n roeg waartype. Ja, snijn, dat wordt een dag maar bewolking, maar zinnen en staar gewoon kans op enkele sneeuwbuien. Jawel, dan wordt het kouder, let op het dag. Eerst nog een temperatuur. Ik denk zo om bij de 4 of de 6 graden heen. En de wind uit het noorden waai, noord-noordoost, matig rond vrij krachtig. Zeggen we een manje, dan hebben we al froosteen. Dat begint al in de nacht van snijn op manje, maar zo'n min 4 of min 4 graden. Op manje hebben we het over een dag maar toch wel bewolking, misschien een sneeuwbuiken, zinnen en in de nacht matige frost, min 4. Op deze wijze wordt de sneeuwkans weer wat groter, temperatuur nu daar om het vriespunt of de krijgt wat boppen en in de nacht meestal iets lichte frost. We maken morgen maar weer even in het waarsje.